Welkom studenten van HAVO 4. Welkom bij dit filmpje over de gevolgen voor het bestuur. Over het boekje De olieindustrie of de oliegiganten. We praten over de gevolgen voor het bestuur van de komst van de olieindustrie. Dus de gevolgen voor het bestuur van de komst van de olieindustrie. E consequentemente para o governo, para de olieindustrie. Ja? Ze zien, nieuwe en grote bedrijven hadden zich gevestigd op Curaçao en Aruba. Migranten kwamen naar Curaçao en Aruba. Er waren veel ambtenaren nodig op onze eilanden en een grotere overheid. We gaan de vragen doornemen over deze paragraaf, genaamd gevolgen voor het bestuur, zoals je hier kan zien. Ja? Neem die ook erbij, zodat je ook antwoord kunt geven op de vragen. Gevolgen voor het bestuur. Deel 1. Laten we kijken naar die vraag. Hierboven zie je het volgende. Door de komst van de bedrijven waren er duizenden migranten naar Curaçao en Aruba gekomen. Ja? Dus door de komst van de bedrijven waren er duizenden migranten naar HAVO, naar Curaçao en Aruba gekomen. Dus dat zie je gebeuren. Hierdoor waren er meer ambtenaren nodig om de administratie bij te houden en alles te regelen. Ja? Dus hierdoor waren er meer ambtenaren nodig om de administratie bij te houden. Administratie, hier is meneer Visser, administratie natuurlijk. Om de administratie bij te houden en alles te regelen. Meer ambtenaren betekende een grotere overheid. Dus meer ambtenaren, significa un governo, gobernación grande. En op deze manier leiden meer bedrijven tot een grotere overheid. Zoals je hier ziet. Ja? Dus in mijn geval niet administratie, ja, maar het leidde tot administratie bij te houden en alles te regelen. Dus hierdoor waren er meer ambtenaren nodig om de administratie bij te houden en alles te regelen. Ja? En alles te regelen. Ja? Deze een beetje meer opzij, dan is het nog beter. Ja? Dus door de komst van de bedrijven waren er duizenden, migranten naar Curaçao en Aruba gekomen. Hierdoor, because of this, waren er meer ambtenaren nodig, tenminste die ambtenaren, en de administratie bij te houden, regla turcos. En meer ambtenaren betekende een más grande gobierno, en manera aquí más compañían ta dirigir naar een gobierno grande. Ja, dat is vraag 1. Vraag 2. Wat ontstond er bij de lokale overheid? Dus wat ontstond er bij de lokale bevolking door de vestiging van de olieindustrie op Curaçao en Aruba? Ja, dus wat ontstond er bij de lokale bevolking door de vestiging, establishmento, van de olieindustrie op Curaçao en Aruba? Dit is heel belangrijk, want het is ook HAVO 5 denkstof. Er ontstond een streven in aspiración naar más independencia en een behoefte naar meer zelfstandigheid van een eiland. Dus 1 van de 2 antwoorden is prima. En Cordabón, daar is examenstof, die HAVO 5. Dit is heel belangrijk dat je het begrijpt. Een streven naar meer zelfstandigheid, een aspiración naar más independencia. Vraag 3. Leg uit wie de pletters en aan het begin van de 20e eeuw de Macamba's waren en waarom de blanke protestanten hen weg wilden hebben. De pletters waren arbeiders uit Nederland die hier kwamen werken. Akinang. De pletters waren arbeiders uit Nederland die hier kwamen werken na de komst van de raffinaderij. Door de blanke protestanten die hier al eeuwenlang woonden, werden zij gezien als Macamba's. Dus de blanke protestanten zagen de pletters, arbeiders uit Nederland, als Macamba's. En de blanke protestanten wilden hen weg hebben omdat ze hun families een slechte naam konden geven. Dus omdat ze hun families een slechte naam konden geven. En dat vonden ze natuurlijk niet fijn. Ja? Dus ze konden hun families een slechte naam geven. En dat wilden ze natuurlijk niet. Omdat ze hun families
een slechte naam konden geven. Ja? Dus blanke protestanten wilden hun weg hebben, omdat ze hun families een slechte naam konden geven. Dan 4, heel belangrijk, was ook een vraag op de toets. En het zal ook een vraag zijn, Cordabon, op de volgende toets. Leg uit wat de staatsregeling van 1936 precies inhield. En hoeveel macht Poder, de gouverneur, nog overhield na 1936. Quanto poder e governador tem na 1936. Laten we kijken naar de vraag. De staatsregeling van 1936, was een soort lei fundamental para os 6 islanan. Dus de staatsregeling van 1936 was een soort grondwet, een lei fundamental para os 6 islanan. Mannen met een hoog inkomen, ik denk dat het entrada is, met een hoog inkomen mochten nu een deel van de leden van de staten kiezen, maar alleen mannen en alleen maar als ze een hoog inkomen hadden. De staten vormden het parlement van de eilanden. De gouverneur, dat is heel belangrijk in de vraag, behield nog steeds veel macht, dus hij hield nog veel macht over. In principe nam de staten decisionan, estadonan dat tuma decisionan tocante leinan nobo. Maar pero als de gouverneur een wet erg belangrijk vond, dan kon hij die toch invoeren. Ja? Zoek even op in het woordenboek wat inhouden betekent, in het papiaments of Spaans. En overhouden, overhield betekent in het Spaans of het papiaments. Dus de staatsregeling van 1936 was een soort lei fundamental. Bij het seis islanan. Mannen, hombernan, met een hoog inkomen, door entrada mas abau, mochten nu een party die staten. De staten vormden het parlement van de eilanden. De gouverneur quede hopimas poder. In principio is staten decisionan tocante leinan nobo. Pero als de gouverneur een lei, de pensa een lei te hopimas importante, kon hij die toch invoeren. Ja? Zorg dat je dit hebt en ook goed begrijpt. Ja? Zorg dat je het hebt en het antwoord ook goed begrijpt. 5. Ja? Laatste vraag van deze deel 6, die je kunt vinden op bladzijde 2 van het tweede deel van je boekje over de oliegiganten. Noem, Yama, wat het effect was van de staatsregeling van 1936, die we zojuist hebben behandeld, en de conflictenregeling van 1936 op grote delen van de bevolking. Dat is een hele belangrijke vraag, ook voor het examen van volgend jaar. Veel mensen waren ontevreden, malcontento, de inhoud, dus content van de staatsregeling van 1936, hoop je men tabata malcontento dissatisfecho. Waarom? Omdat ze vonden dat de gouverneur nog te veel macht had en dat zij, de population, noting opimas poder. De bevolking had niet veel macht. Vanwege deze malcontento dissatisfecho begonnen steeds meer mensen te streven naar de onafhankelijkheid van een eiland. Dus steeds meer mensen te streven naar onafhankelijkheid van hun eiland. Ja? Steeds meer mensen begonnen te streven naar de onafhankelijkheid van hun eiland. Ja? Dus hierachter moet eigenlijk eiland komen te staan. Dus noem wat het effect was van de staatsregeling en de conflictenregeling van 1936 op grote delen van de bevolking op Curaçao en Aruba. En steeds meer mensen begonnen te streven naar independencia van een isla. Ja. Dus steeds meer mensen begonnen te streven, in buscamento, in aspiración, naar independencia di een isla. Vanwege de staatsregeling van 1936. De staatsregeling en de conflictenregeling van 1936. Hele belangrijke vraag. Ook vanwege het examen van volgend jaar. En je seguir, tu cante examen e pergunta aqui tá roupa importante.
Ja? Lissabon y busca palabras dinge diccionario o riba Google Translate ora no te comprende palabras busca identificación para palabra. Ayo